Goedenavond en welkom bij een nagelnije aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is politicoloog en bestuurskundige Jouke de Vries. Jouke de Vries, bijna in 1960 in Deersum studeerde politieke wetenschappen in Amsterdam. Na zijn studie water beneemt daar hoogleraar bestuurskunde aan de Universiteit in Leiden. Sindsvorig is er hoogleraar aan de Rijksuniversiteit in Grains en decaan van de campus Friesland. In Ljout wie Jouke de Vries een periodien informateur van het college van burgemeester en wethouders. Ja, welkom in het Politbureau, Jouke de Vries. Mooi filmpje. Mooi filmpje. Nou, misschien wel een mooi gesprek erachteraan. We zien aan de varioen van de verkiezingen. Verkiezingen zijn natuurlijk altijd spannend, maar dit zijn wel hele onvoorspelbare verkiezingen, lijkt het, hè? Ja, dat is heel onvoorspelbaar omdat de ideologieën zijn minder scherp dan vroeger. Dus de kiezers zijn volle meer zwevend of volatiel wordt het wel neemt. De politieke merk is lieke volatiel als de beurs. Dus het gaat elke dag in de koers op en del. Nou zeg je na de verkiezingen dat het vrij stabiel weer. Dus een peerpartij, een stuk of jouwer komen bij elkaar in de buurt. Dus nu wordt het voor de meeste tanden wel spannend van hoe ze stemming in morgen. Ja, 15% van de verkiezers zoeken zelfs in het stemhokje nog twijfelen wat ze doggen. Ja, dat zie je vaker en dat neemt daar. Dus 15% is een heel soort, maar ik denk dat 45% nog heel die twijfelt van wat gaan we morgen stemmen. Dus ik ben een heel soort zwevende kiezers, dus daarom is de voorspelbaarheid van het gedrag dus ik gering. Dus je moet oppassen met de voorspellingen. Wat vind je van de campagne en vooral ook de toon van de campagnes? Nou, ik vond de campagne goed. Meestal zeggen ze van het gaat net om de inhoud, maar om het proces. Dat weer deels wel samen, maar er kwamen toch heel iets meer onderwerpen naar voren. En ik vond dat de meeste listloekers in goede vorm waren. Ik kan net zeggen dat er nou iemand weer die er helemaal uit de toon voelt. Meneer Krol hier het even moeilijk, maar die had zich ik weer veromvochten in het Carré-debat. Dus al jaar roemer, al jaar zit een goed in het spel, vond ik. Hoe belangrijk zijn die debatten eigenlijk? Als je zorgt naar de zwevende kiezer, bepalen die debatten eigenlijk wat de zwevende kiezer doet? Nou, dat kan wel. Als een listloker het heel min dood over min uurtje, dan kan kiezer daarop reageren. Dat is vroeger in Boeteland bij Nixon gebeurd. Die had dat toch verleend. De debat met Kennedy toen. Ja, maar dat ben ik wel de onverwachte gebeurtenissen die vaak een rol spelen. Dus je weet nooit wat er in je laatste weken gebeurt. En daar kunnen de kiezers, omdat ze het net weten, nog heel heftig op reageren. En dat kan nou gebeuren omdat we met die Turkije-rail zitten. Dus wat zijn de consequenties daarvan? Ja. Dat weer die onverwachte gebeurtenis, die game changers om het samen te zeggen. Nou, dat nemen ze zo. Of de Black Swan of de Zwarte Zwaan die dan langskomt. Omdat het net meest daar rekening mee houden hier. Dan weer de spanningen met Turkije aan het oprennen. Maar dat kan wel een effect hebben op de verkiezingen. Dat is niet een voordeel voor Erdogan zelf. En twee voor Rutte misschien en voor de PVV. Maar dat moeten we nog even aanwassen. Je zag het in de peiling, is dat de VVD, de laatste peiling INO Research. Daar stijgt de VVD naar 27. Maar vreemd genoeg gaat de PVV daar weer om naar 16. Ja, in die peiling wel, maar in de oren net. Dus daar moet ik voorzichtig mee wezen. Dat loopt net helemaal die laatste. Maar ik heb al langer het gevoel, en dat juk ik wel in de peilingen, van dat Rutte het goed doet. En dat hij wel een aantal zetels erbij pakt. Dan verliest hij nog steeds ten opzichte van de vorige Kamerverkiezingen. Maar hij wordt ten opzichte van de andere partijen wel de grootste en had er daardoor het initiatief. Ja. Laten we eens even zien naar die peilingen. Er is na Brexit en na de verkiezing van Trump in Amerika heel iets aan van die peilingen, die stellen geen fluit voor. Maar ze zijn wel belangrijk voor een heel veel mensen om te bepalen wat ze uiteindelijk stemmen zullen. Ja, dat ben net alleen die peilingen. Dat ben ik steeds met de stemwijzers die de mensen nodig hebben om in die tijd van dat er geen ideologieën binnen om hun keuze te bepalen. Maar we zitten wel met het probleem dat die peilingen steeds minder goed voorspellende waarde hebben. Dat heeft maar de complexiteit van alles te maken. Het heeft er ook maar te maken dat heel veel groepen net verchint worden binnen vaak in de steekproeven. Dus dan zorgen we het net goed. Of dan hebben we net een goede correctiefactor. Mensen met migratieachtergrond Nou, bijvoorbeeld. dat kan nou. Dat wordt wel zo dat denken. Als ze misschien krijgen ze wel 3 zetels of nog meer. Ja. Omdat zij onderverchint worden binnen in de steekproeven die naam binnen. Dus daar kunnen we nog wel eens voor verrassingen komen te staan. Maar zo'n die peilingen net helemaal links lezen, Matta. Dat je zegt van de laatste 2 weken van een verkiezingsdatum. Nou, daar ben ik wel voor, ja. Dat stopt 2 weken van tevoren. Ja, dan wordt het voor sommige mensen misschien wel lastig, maar dan ben er wel hulpmiddelen om die keuze te bepalen. Ja. Laten we even zien naar het populisme. De belangstelling voor deze verkiezingen in Nederland, vanuit het buitenland, is heel erg groot. Ja. Er komen nog meer grote verkiezingen in Europa. We krijgen Frankrijk nog, we krijgen Duitsland nog, misschien Italië nog.
Het populisme nog altijd de wien in de zeilen, de PVV dan vooral, die het in het begin lieken te hebben? Het populisme is nog wel sterk in de hele westerse wereld. Het heeft te maken, denk ik, met het feit dat het Westen in decline is, in neergang zit. En andere landen, het is geopolitiek vraagstuk, ontgroeien binnen. Dus dat populisme pakt een aantal vraagstukken die de zittende machthebbers net pakken. En dan binnen er een aantal verkiezingen, en vooral Frankrijk wordt heel spannend, denk ik. Of Marine Le Pen met Front National het wint of net. Dat moeten we afwachten. Dus Duitsland vind ik iets minder spannend, want het is toch iets stabieler. En daar is het alternatieve voor Duitsland is net sterker nog, denk ik nog. Maar dit ben wel de generale repetitie is dit eigenlijk van de verkiezingen in Europa. En Europa is natuurlijk een heel spannend project op dit moment. Houdt Europa het vol? Of krijgen we een grote probleem? Hè? De discussie kan je net zo lang hebben van hoe de euro en de euro en hoe lang bloot die Unie nog de Unie zoals we hem nu hebben, of gaan we weer om naar een lietsere Europese Unie. Dus die verkiezingen zijn heel spannend. Ja. Dus denk je dat de PVV echt voelt aan de groen krijgen? Zullen de grootste partij worden van Nederland, denk je ook, Moon? Nee, ik denk dat Rutte maar de VVD de grootste wordt. En dat ik hier steeds het idee dat de PVV daarachter komt. En dan zie je het CDA dat het goed doet en D66 dat het goed. GroenLinks doet het ook goed. En SP net zo, maar bloot wel stabiel. Dus dan ga je de coalities haast uittekenen die er mogelijk zijn. Ja, want als je naar het CDA zeggen bijvoorbeeld, die scout ik hield dit meer richting dat populisme. Wordt de traditionele partijen meer populistischer? Ja, zeker. Ze nemen natuurlijk zaken oer van een politieke partij die het meeste kiezers loekt. Het is een competitie natuurlijk tussen politieke partijen. Ze handelen in stemmen. Ze zaten orenmeester iets oors verhandelen. Ze hadden gezegd dat in stemmen. En dat er een politieke partij zoals Wilders succesvol is. En als ze dat denken dat dat zo is, dan nemen ze bepaalde standpunten oer. En we moeten constateren dat hij op sommige punten dus steeds meer mensen, ik zeg ze, hij het op sommige punten gelijk. Ja, hij snapt wat er leeft onder de mensen. Nou, net alleen nog wat er leeft onder de mensen. Hij heeft bepaalde zaken naar voren gebracht, waarvan bleek dat steeds meer mensen dat beginnen te denken. En dan begint het te draaien dus in de politieke verhouding. Maar dat de peiling uitkomt die je ook recht neemt, van dat zij zakje, dat ken. Hè. De PVV heb ik vaker zien in verkiezingen. Die komen heel heeg naar binnen. En dan, als het hartstikke vier is, dan zak je ze weer wat naar onder. Ja. Even jouw eigen partij. Nou links, daar gebeurt het. Ja, maar nou links gebeurt het. Links, nou ja, goed. Jobien, ooit PvdA-man, misschien ook nog wel een beetje. Maar in elk geval, je hebt Martin onder de listloekers verkiezing, ik maar zeggen, voor die partij. Doet Wouter Bos uiteindelijk waard. Want dat is natuurlijk wel heel opmerkelijk als je zegt, de vrije val dat die Partij van de Arbeid in bedaren is. Van 38 bij de vorige verkiezing naar 10. Ja, als dat uitkomt, dan is dat tragisch. Ja, het is de tragiek van de sociaaldemocratie. Dat neem ik de tragiek van de sociaaldemocratie van net van de persoon Lodewijk Asscher, denk ik. Nee, dat zo? Nou, dat vind ik wel, want het is een structurele ontwikkeling dat je zegt dat de Partij van de Arbeid het steeds lastiger krijgt. Dat het in te maken, denk ik, maar de emancipatie van de arbeiders, die minder misschien steeds minder. Ja. Dat het te maken met de onttrekkelijkheid van het populistische verhaal voor een deel van de achterban. En dat de Partij van de Arbeid nooit incasseert nadat ze onder een regering meedienen hebben, waar de VVD ook in zit. Want dat wordt de Partij van de Arbeid kwalijk genomen, omdat men dat net verwacht, de ingrepen van de Partij van de Arbeid bij de eigen achterban. Is het een teleurgang van de partij nou? Ja, dat vind ik wel. Ik vind daar wordt net toe gediscussieerd, maar dat is natuurlijk een tragiek. En dan wordt er altijd zo van, ja, er hoeft maar een nieuw kid on the block te wijzen, een nieuwe politicus, en dan groeit die partij wel weer. Ja. Maar dat vreeg ik me af. Nog even zelf GroenLinks, hè? Jesse Klaver die de win in de zeilen heeft. Ja. En op links het lieken te pakken. Want denk je ooit dat strategisch stemmen daar ik een rol spelen kan? Dat PvdA dan naar GroenLinks gaan? Ja, dat gebeurt natuurlijk nou een heel soort. Dat ze naar Jesse Klaver, en moet ik zeggen dat er het heel goed doet. Alleen de competitie is tussen mijn oren linkse partijen. Dus het linkerblok bloot het linkerblok, wat altijd lietser is dan het rechterblok in de Nederlandse politiek. Maar rechts concurreert ik met rechtse partijen. En net, er is weinig overloop naar de andere kant. Dat is het probleem. Spannende verkiezingen in elk geval. Mooi. Ja. Je bent er zelf al een beetje uit of nog net? Nee, ik ben er nog net uit. Nog net uit? Nee, ik vind het heel moeilijk deze keer. Een zwevende Jouke de Vries. Nou, laten we eens even zien hoe het dus cartoonist Gerco van Beek de tekening van Joet maken heeft. Mooi. Ja,
Staat tekenen Gerco van Beek. Jouke de Vries, dus gast in het politbureau. Tegen dank voor je komst. Verwacht je de uitslag natuurlijk al. Mayo, maar een heel soort belangstelling. En dan weten we tongen ongetwijfeld weer wat meer. Ja, morgen is het dus A4, de verkiezingsdag. Net stinnen, maar stemmen, zo'n zeggen van het politbureau. Bedankt voor het zien en graag op naar je weekend.